confession. En zo worden mensen ze belijden. En ze zeggen dan, God, vergeef me, maar God vraagt voor hoeveel dagen. We moeten er niet van houden om een slechte naam te krijgen in de hemel. Pas de négociation avec le péché. Amen, amen. Amen. Alors mes bien-aimés, Geliefde, nous allons passer ce qu'on attend au chauffer turbo. wij gaan nu de turbo aanjagen. Alors nous sommes à la micro et va y aller turbo. We geven onze microfoon terug aan Alors de turbo. turbo. Hij gaat opstaan Alors même à mission à la prière turbo. om ons te brengen door turbo Alors vous gebeden. comprendre que Zodat u kunt begrijpen. au tika la sous la prison. Zo niet in het gevangenschap. On va condamner à être Beoordeeld. libéré. Je demande aux intercesseurs Ik vraag aan de de voorbeders faire sortir toute personne qui fait des manifestations, om alle mensen met manifestaties naar buiten te brengen. de s'occuper de nos bien-aimés. En om zich te ontfermen over hen. Je demande à tout le monde de regarder devant. En ik vraag aan ieder om naar voren te kijken. Oh Dieu, aucun homme peut résister. Occupez-vous tout et quand on dit sur le côté, ça la concentrer. Le Seigneur est en train de sortir la vie. Reçois puissance. À partir de maintenant, la puissance. Je touche le corps que serviteur de Dieu. Oh le roi.
Pour rater tellement sortir, même la carte la prédication, c'est l'état d'arracher. Les amants doivent arracher. Nous allons arracher. Mille à Jéricho, tant que Koyaki, et Koyaki la louange. Parce qu'ils ont saisi. Par le mandat qui venait de savoir la histoire, pas qu'il a pas. Ils ont fait cet après-midi. Blocage. Oh oui. Et je vous rassure qu'à 19h aussi ici. En ik ben ervan overtuigd dat wij klaar zijn. Quand bien programme Let goed op jouw tijd. 15h à 19h. Van 3 tot 7. Donc aux amanats d'attente. Dus wij zitten nog in onze. Amen, amen. Amen. Alors sans plus tarder. Dus zonder enige Nous vertraging. allons aller dans les turbos. Nous allons aller dans l'apôtre de Jésus-Christ. Naar de apostel van Christus Jezus. Nous allons aller dans moto l'ensemble. Tout le monde l'ensemble. Ainsi dit l'Éternel. Alors on a beaucoup de cas si tu veux te dire. Amen. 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 Nous allons lire quelques versets bibliques. We gaan het lezen in de Bijbel. Et après nous allons passer à la prière. En daarna gaan wij door met bidden. Tous à debout s'il vous plaît pour honorer la parole.
graag op onze voeten om het woord van God te eren. Cette parole est au mérite respect. Het is dit woord dat onze respect La Bible vraagt. dit, au commencement était la parole. De Bijbel zegt, in het begin was er het woord. Et la parole du commencement, En dat woord van het begin, c'est la parole que nous allons lire, is hetzelfde nous woord dat wij allons gaan lezen. méditer, We gaan het nous mediteren. allons appliquer. We gaan het in praktijk brengen. C'est la parole du commencement. Het is dat woord van het begin. Tous clôturer le long, tu dois sortir. Wij sluiten vandaag met ons thema, u moet eruit komen. Tu dois sortir dans ma réalité nyonso anormal. Uit van alle abnormale realiteiten. Dans ma réalité nyonso est contre la pensée de la Bible. Van elke realiteit dat tegen de denkwijze van de Bijbel is. Nous allons lire 2 Corinthiens, We lezen in 2 Korintiërs, chapitre 2, verset 11. hoofdstuk 2, verset 11. 2 Corinthiens, 2 Korintiërs, 2, 11. 2, 11. Et nous allons ajouter aussi 2 Corinthiens, En daarna gaan we verder in 2 chapitre Korintiërs, 10, verset 4 à 5. hoofdstuk 10, verset 4 tot 5. 10, 4 à 5. Avantage sur nous, car nous n'ignorons pas ses desseins. Amen. Oya liboso, oya mibale. Totangi, 2 Corinthiens 10, 4. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Nous sommes prêts aussi à punir toute désobéissance lorsque votre obéissance sera complète. Amen. Acclamons la parole de Dieu. Laten we klappen voor het woord van God. Occupez vos femmes de cité soyons. U kunt plaatsnemen daar waar u zich bevindt. Et nous allons parler aujourd'hui comment sortir. En we gaan vandaag praten over hoe je eruit moet gaan. Comment sortir? Hoe ga jij eruit? Tu dois sortir, U moet eruit. mais qu'est-ce que nous pouvons faire pour sortir? Maar wat moeten wij doen om eruit te gaan? C'est vrai que c'est notre souhait de sortir. Het is inderdaad onze verlangen om C'est eruit te notre kunnen. désir de sortir. Het is onze verlangen om eruit te C'est kunnen. le souhait de chacun, de chacune, Het is de wens van een iegelijk hier. de quitter un monde, il y a trouble, il y a complications, Om uit een moeilijke wereld te stappen. et pour la cocotte dans un monde, il y a facilité. En om in een wereld van gemakzucht te gaan. Mais qu'est-ce que nous pouvons faire pour sortir? Maar wat moeten wij doen om eruit te Qu'est-ce que komen? je dois faire pour sortir? Wat zou ik persoonlijk moeten doen om eruit te gaan? Nous avons expliqué certaines choses le premier jour. We hebben op de eerste dag bepaalde dingen Et nous uitgelegd. avons expliqué aussi hier des choses que nous devons condamner et éviter dans notre vie. En gisteren hebben wij ook uitgelegd wat de bepaalde dingen zijn die wij moeten veroordelen en ontwijken in onze levens. Et aujourd'hui, En vandaag nous allons parler gaan we praten de ce que nous pouvons faire over wat wij moeten doen pour sortir. om eruit te komen. Ten eerste, Nous devons appartenir à Jésus-Christ. wij moeten toebehoren aan Christus Jezus. Pour sortir, Om eruit te kunnen komen, il faut l'intervention de Jésus-Christ. heb jij de interventie nodig van Christus Tu Jezus. dois appartenir à Jésus-Christ. Jij moet toebehoren aan Christus. La Bible nous dit, si le Fils vous De affranchit, Bijbel zegt, als de Christus u vous vrij maakt, serez réellement libre. dan zult gij pas werkelijk vrij zijn.
Vous êtes condamnés U bent veroordeeld de recevoir Jésus-Christ om Christus te comme ontvangen votre Sauveur et Seigneur. als uw Heer en Verlosser. Vous avez besoin de U Jésus-Christ. heeft Christus nodig. Quel que soit votre rang social, Ongeacht uw rang of quelle uw que soit status quo. votre possibilité, Ongeacht uw mogelijkheden. quel que soit votre titre, Ongeacht uw titel. quelle que soit votre manière de concevoir des choses, Ongeacht uw manier van dingen zien. vous avez besoin de Jésus. U heeft Jezus Christus nodig. La Bible nous dit, De Bijbel zegt, sans Jésus-Christ, zonder Christus Jezus vous êtes perdus. zijn wij verloren. Sans Jésus-Christ, Zonder Christus Jezus vous êtes ennemis de Dieu. zijn wij Sans vijanden van God. Jésus-Christ, Zonder Christus vous Jezus êtes séparés de zijn Dieu. wij gescheiden van Sans God. Jésus-Christ, Zonder Christus la Jezus porte du paradis est fermée zijn pour de vous. deuren van het hof van Eden gesloten voor ons. Il a dit, je suis le chemin, Hij zei, ik ben de weg, la vérité de waarheid et la vie. en het leven. Nul Niemand ne peut kan aller au Père sans passer par là. tot de Vader komen zonder langs of door mij te gaan. Je suis le chemin. Ik ben de weg. Donc, si on continue à chemin, Want als jij op dat pad bevindt, on découvrir la vérité. dan ontdek jij de waarheid. Si on découvrir la vérité, Als je de waarheid hebt ontdekt, on suit la vie. dan krijg je het leven. De l'eau ça doit cambier ou pas De drie dingen die bevinden zich alleen Je tot het. suis le chemin, Ik ben de weg, la vérité de waarheid et la vie. en het leven. Aucun fondateur d'un mouvement avec le local à Jésus Loba, nul ne peut aller. Moto koke n'est pas soke panangate. Azate. Geen enkele grondlegger van een bepaalde doctrine die kan op de borst slaan en zeggen, ik ben de weg naar de Vader. Niemand. Donc, si on continue la religion, on sous-souté au coq et ne pas à peine, si on n'est pas Jésus. Misschien andere geloven kijken tot de Vader komen buiten Christus. Mais en dehors de Jésus, Maar buiten Christus c'est les amis balètes. zijn er geen twee wegen te bewandelen. Vous êtes condamnés U bent veroordeeld à servir Jésus, om Christus te à dienen, recevoir om Jésus. Christus te ontvangen. Vous ne pouvez pas sortir U kunt er niet uit en dehors de Jésus. buiten Christus Jezus. Première condition. Eerste C'est pourquoi il a dit, voorwaarde. sans moi, vous ne pouvez Daarom zegt hij, rien. zonder mij vermag u niks. Rien. Helemaal niks. Sans Jésus, Zonder Christus tu es incapable bent u de faire incapabel. quoi que ce soit. Maakt niet uit wat het is dat je moet doen. Deuxième conseil. Tweede voorwaarde. Dans mon enseignement, In mijn leer, pour sortir, om eruit te stappen, il faut confesser, u moet belijden. renoncer U moet afstaan et abandonner en verlaten toute mauvaise relation interdite. alle verboden en kwade relaties. Il faut confesser. U moet belijden. Au souk on a confessé, Niet renoncer. alleen belijden, maar ook afstaan, Au afstoten. souk on a renoncer, Niet abandonner alleen afstoten, maar ook verlaten. toute mauvaise Alle boze relation relaties interdite. en verboden relaties. Il y a des relations qui sont permises par Dieu, mais il y a aussi des relations Die interdites. God toestaat, maar ook bepaalde relaties dat hij niet wil dat je ondergaat. Confesser, Belijden, renoncer. afstoten. Mais troisième étape, c'est abandonner. En de derde onder deze voorwaarde is verlaten. Il y a des gens qui font des confessions. Er zijn bepaalde mensen ze belijden En ze zeggen dan, God vergeef me, maar God vraagt voor hoeveel dagen moet ik jou vergeven? Want hij weet je zal terugkeren naar datgene. Of niet? Er zijn bepaalde mensen hebben ja, mijn God. God zegt, is het de eerste keer?
regrets. Je hebt spijt en je hebt spijt. Les regrets qui amènent au changement, c'est ce que Dieu aime. Echt de spijt dat brengt naar verandering. Dat is waar God van houdt. Of niet? Bepaalde mensen hebben pas dat ik iets heb besloten, dan pas krijg ik kracht. Dat is een leugen, dat vanuit jouzelf komt. Non. Nee. Regret. Spijt. Er zijn bepaalde mensen, God vergeeft hen met blijdschap. God zegt vergeef hen, niet zijn natuur. Want hij weet dat het niet zo is met jou. Het is niet jouw natuur. Maar God vergeeft me. God zegt, ik vergeef je alleen met ik lief heb. Als ik niet jou lief had, dan zal ik jou niet vergeven. In de hemel noemen we jou degene die altijd teruggaat. Qui a demandé pardon là-haut? Degene die altijd teruggaat. Ga op met steeds terug te keren. C'est pourquoi je dis confesser. Belijden. Et puis En daarna renoncer. afstoten. Of niet? Toute relation. Alle relaties. La relation est bien pour ton créateur. Bepaalde relaties zijn goed voor jou persoonlijk, maar slecht voor jouw schepper. Je profite en tant qu'homme, mais celui qui m'a créé. Ik profiteer als mens, maar hij die mij geschapen heeft, Il n'est pas content. is niet tevreden hiermee. Alors je dois rendre le cœur de mon créateur heureux. Dus zal ik de hart van mijn schepper met vreugde laten overstromen. Je moet er niet van houden om een slechte naam te krijgen in de hemel. Bepaalde mensen, ze zijn in zak in de hemel. Soms kom je aan. La 12 Hij die steeds teruggaat. Et ça, c'est pas bien. En dat is niet Moi, goed. tu dois respecter les 3 mots. Daarom, je moet de 3 voorwaarden respecteren. Confesser. Je moet belijden. Après, renoncer. Daarna afstoten. Et après, abandonner. Daarna verlaten. Wat is het dat Bible? Dat is de tweede voorwaarde. Et ça, papa, ozo ke na mopo bima. Het zijn stappen die jij moet nemen Ozo kota na ba voie ya sortie. om in jouw uitweg te Tamu gaan. nzamba moni o abandonner. Wanneer God ziet dat jij hebt verlaten. Tamu nzamba moni o tu décision. Wanneer God ziet dat jij een beslissing hebt Et Dieu genomen. va vous aider. Dan zal God u helpen. Troisième chose. Ten derde. Éviter U moet ontwijken les négociations inutiles. alle nutteloze onderhandelingen. Des négociations de présence des choses inutiles. De aanwezigheid en onderhandelingen van nutteloze dingen. Tu n'as pas le temps de négocier avec ce que la Bible condamne. U heeft geen tijd om te onderhandelen met datgene wat de Bijbel beoordeelt. Ephésiens 5 nous dit ne supportez pas, ne participez pas, mais plutôt condamnez. Verdraag niet, maar beoordeel. Pas de négociation Geen onderhandelingen avec le péché. met zonde. Pas de négociation Onderhandelingen avec la normale. met normaliteit. Pas de négociation avec toute influence des ténèbres. Alle duistere beïnvloed. Je n'ai pas le temps de négocier. Ik heb geen tijd om te onderhandelen. J'ai le temps de chasser. Ik heb geen tijd om weg te J'ai le gaan. temps de combattre. Ik heb tijd om te bestrijden. Même au côté de mon toit, sur le bord, tout ça, la bonne, ça m'a camboyé, Ja, dat iedereen overkomen. Zeg dat kan jou overkomen, maar niet mij. Of niet? Sowieso ni meo ya meo ya Maar als jij na dat yepe. kan komen, dan zal het komen. Mais yo bana été, sowieso ya bango Maar ngati ngana bu ya bango. geen probleem, maar
Ngai awa place na ye exacte. Il faut refuser. Vous négociez avec des bêtises sataniques. Vous négociez avec l'influence de l'ennemi. Non. Évitez de négocier. Il dit, je ne suis pas n'importe qui. Vous êtes des serviteurs de Dieu. Vous trouvez une influence de l'ennemi et une agression. Pas de négociation avec le monde des ténèbres. Et tu es condamné de combattre, de chasser, de déloger. Ceux qui vont parler na biso ba mona ba passe parce que bazali ko négocier. Oh mona makama we banaka le ko kene mu koloni. Ya na seria to khona solo khre ba le khana na ube. Bando Satana tetie. Nesai balobi alla shakaba prisonnier. L'autre maître a dit ce sont des violents qui s'attaquent. Langage Satana banga c'est la violence. Yo akangi wazo memo quelque part pour yo so lo ngoli limo bona ngote o ba lo le la banana qui jeunesse qui mobande les choses faut chasser, faut s'opposer par des négociations. Même attitude là est pour son victoire. Mais quand vous négociez, vous savez certaines choses sont messages dans et comme alors là, comme il habite. Et alors on a gardé les balles. Sur le salon, on sonne, on sonne des jours, on sonne des mois, on sonne. Sauf une ville. Avec le oh mon. Zie. Quoi les comment? Want het is een gewoonte geworden. Is het comme ça? Of niet? Nee, maar doen zo wat zo. Zo zijn sommige mensen dan, hè? Diegene altijd iets. En altijd iets aan het doen. Maar hoe kan dat jij nooit problemen hebt? Of nooit geen problemen hebt? Il faut boire vivre. Zo'n leven weigeren. Il faut s'opposer à zo'n vivre. Zulke levensstijlen. Tu n'es pas condamné. Je bent niet veroordeeld. Niet onderhandelen, klaar. Un pasteur a cherché des mots à Ebina et d'autres des mots à Sénatouné, pas bien à Biloundé. Un pasteur qui lui met des mots à la frappe de monde. Hoe moet ik jullie wegjagen? Des mots sur occasion. De man maakt gebruik van de gelegenheid. En hij zegt, je kan mij niet wegjagen, want je hebt geen verstand. Je bent een groene boom. Je bent een groene boom die niet wordt geplant, maar die praat. En hij zegt, oké, groene boom, jaagt je weg. Au nom de Jésus. In de naam van Christus Jezus, ga eruit. Als jij jouw identiteit niet kent, je moet niet onderhandelen. Même ma maman m'a dit que je moet niet onderhandelen. Ce n'est pas ta fille. Het is niet mijn leven. Quatrième chose. Ten vierde. Sokolingi obima. Als jij eruit wilt stappen. Lokola toana tu dois sortir. Want wij zitten het thema, u moet eruit. Il faut croire que sortir na yo est possible. U moet geloven
dat u eruit kunt gaan. Croire la possibilité à sortir et puis les avantages ou l'importance de sortir. En ken het belang van jouw uittocht. Hein? C'est possible de sortir. Het is mogelijk om eruit te gaan. Mais les avantages. Maar de voordelen. Yakobima. Om eruit te gaan. Na ba mauvais rêve. Uit boze Les avantages. De voordelen. Yakobima. Om eruit te gaan. Na influence à terrain. Uit satanische Avantage. Voordelen. Yakobima. Om eruit te Na gaan. ba lien familial. Uit familie. Avantage. Voordelen. Yakobima. Om eruit te Na gaan. ba condamnation démoniaque. Uit demonische beoordelingen. Tu dois découvrir les avantages. Je moet weten wat de voordelen zijn. So je binotina Yakobima. Als jij het nut ervan niet ziet, Okobomela monzoto. dan ga je niet op de bos slaan. Mais tu dois découvrir Maar je les moet avantages. ontdekken wat zijn mijn voordelen. Je crois que c'est Ik possible. geloof dat het mogelijk is Yako om vivre, te leven, sortir, om eruit te gaan. quel que soit direct, Maakt niet uit quel hoe lang que het soit duurt. profondeur, Maakt niet uit de diepte. quel que soit niveau. Maakt niet uit welk niveau Oyo na comment. waar ik mij nu in bevind. Cinquième conseil. Vijfde voorwaarde. C'est possible de devenir ce que tu crois. Het is mogelijk om te worden dat waarin jij gelooft. Nous devenons ce que nous croyons. Wij worden waar wij in geloven. Ça, c'est le principe de la Bible. Dat is een principe van de Bijbel. Yako koma Om te worden oyo zo souhaité wat jij wenst kozala. om te worden. J'aime la Bible. Ik hou van de Bijbel. Jésus a monaka moto moko Christus kwam iemand tegen, comme Pierre. genaamd Petrus. Pierre signifie incapacité. Petrus wil zeggen incapaciteit. Pardon, Simon. Sorry, Simon. Incapacité. Simon wil zeggen incapaciteit. Faible. Zwakmoedig. Mais si je vous ferai. Maar hij zei, ik zal voor jou maken. Rendre yo. Ik zal voor jou Un maken. pécheur d'homme. Een visser van mensen. Alongolié. Hij haalde hem weg uit normale vissen. Monsieur pécheur En hij d'homme. maakte een visser van mensen. Le pouvoir de devenir. De kracht om te worden. Et vanité na convoitise. Zelf niet in willen. Le pouvoir de devenir. Maar de kracht om te worden. Vanité n'a pas regret. Zelf niet in spijt. Le pouvoir de devenir. De kracht om te worden. Et vanité n'a jalousie. Zelf niet in jaloezie. Le pouvoir de De devenir. kracht om te worden. Et il vandit na critique. Zelf niet in kritiek. Le pouvoir de De devenir kracht om te worden. est lié dans ta foi. Verbonden aan jouw La geloof. foi a le Ik pouvoir. geloof in een kracht. Yakokomisa Om yo. jou te maken. Oyo lingaka Dat kosala. wat jij wilt worden. Amen. Nakokomisa yo. Ik zal van jou maken. Bandeko kokoma. Geliefde worden. Ça n'a rien à voir avec votre situation Heeft d'aujourd'hui. niks te maken met uw huidige situatie. Yangwana na vie akaba détruire Dat is tout. ook al vernietigd als er anders in je leven. Olinga te va détruire la foi. Ze moeten jouw geloof niet Parce que vernietigen. la foi a un pouvoir Maar in geloof schuilt een de kracht. devenir Om te worden. extraordinaire. Extraordinair. Foi est na makambo oyo. Geloof heeft iets Biloko mususu eza nango. dat andere elementen niet hebben. Tu peux être spécialiste dans la convoitise. U kunt een specialist zijn in het vinden wat andere mensen hebben. Même batalaka bato mpona kolula. Bepaalde mensen ze kijken alleen maar om te vinden wat de ander heeft. Est-ce que so otali moto aoleka mpona oluli biloko ne biloko ne ekomi ya yo? Als jij iemand ziet met zijn spullen en jij wil zijn spullen, worden die dingen dan ook voor jou? Nee. Oluli belle femme, mwasi wana ya kitoko akomi ya yo? Jij ziet iemand zijn vrouw en zegt, mooie vrouw, wordt ze dan voor jou? Nee. Nee, Mais la foi maar geloof. ekomisaka moto place azodésire Dat kokosaka. brengt een mens om te komen waar hij wil zijn. Yango wana oza na tante ya kokolisa
ma caractère à ma paix. Daarom heb jij geen tijd om slechte karakters vorm te geven en te laten Oza groeien. na kante ya kozala menacé na bonheur ya Jij baninga. hebt geen tijd om onder de indruk te zijn van de goedheid van de ander. Oza na kante ya kozala menacé na succès Jij ya hebt geen baninga. tijd om bedreigd te worden door iemand anders zijn succes. Mais travaillez seulement votre Maar foi. werk aan uw eigen geloof. La foi eza na un pouvoir. Het geloof heeft een La kracht. kokomiso une femme Om extraordinaire. jou een buiten te La worden. kokomiso un homme au Om pays. jou een gezegend La te worden. kokomiso Verheven persoon La te worden. foi. Het geloof. okokoma te oyo ozomona. U gaat niet worden wat u ziet. Okokoma te oyo loba. U gaat niet worden wat u zegt. Okokoma te oyo lula. U gaat niet worden waar u naar verlangt. Me okokoma oyo ndima. Maar u wordt waar u in gelooft. Etango ozondima. En wanneer u gelooft, Même ozomona mosusu me yo ozondima mpe makambo dan mosusu. ziet u iets anders. Maar u gelooft in iets anders. Je ne crois pas à ce que je suis en train de vivre. Ik geloof niet in datgene wat ik nu Je meemaak. ne crois pas à ce que je sens. Ik geloof niet in wat ik voel. À ce que j'attends. Wat ik heb gehoord. Ce que je vois. Wat ik zie. Mais nakokoma oyo nazondima. Maar ik word datgene waar ik in geloof. yango wana bato baloba makambo mosusu mpo na yo. Mensen die bepaalde dingen hebben gezegd over jou. okokoma oyo bango baloba te. Ik word niet wat zij Me okokoma oyo foi na yo ezondima kokosa. in geloof. nga nakoma te oyo tata na nga aloba. Ik ben nooit geworden mijn vader. nakoma te oyo bakamarade baloba. Mijn vrienden zeggen nakoma te oyo bantourage loba. ik zou me nakoma oyo foi na ngai endima. geloof in het geloof. nano yesu akutanaki na motu talobi na ye esalamela yo ndenge bakamarade no balobi. Heeft Christus gezegd laat het voor aan uw vrienden. nano yesu akutana na motu abi esalamela yo ndenge bapara baloba. Christus laat het voor aan nano yesu akutana na motu abi esalamela yo ndenge baosala komande. yo aloba esalamela yo ndenge ondimi. soki ondimi yango wana ntina yo ekolanda. Amen. oza n'importe qui te. Ik ben niet zo moye ondimaki n'importe quoi. Je ne suis pas n'importe qui pour croire à n'importe quoi. geloven. Nee. Otokotane soka ko. Ja, we gaan zien wat hij gaat doen. Lui moto na force à vie dans la vie. Hou jij jouw leven in je La handen. force de ma vie est soutenue dans ma foi. Mijn leven wordt Le ondersteund door mijn pouvoir geloof. de devenir est lié à ma foi. Mijn geloof. Oh, ça est tout là. Ja, hij heeft geen vriend of Alors geen que man. foi nangezoloba naza est tout là na présent. Mais la future na Geloof ce en ik heb het is anders, verschillend. Mon doigt déranger domaine wana. Laat u niet druk Le laten. domaine intervenir. Maar u moet denken aan wat u wordt. nakokoma Ik zal worden. mpo na kati na ngai nazondimake Waar ik nakokoma. geloof ik dat ik zal worden. Of niet? yango na biloko mosusu ewutaka libanda soki ekuti blendage na kati na Het komt van buiten, het ziet niet en u staat stevig. waye zwa place na kati na yo En het is echt ekuti une fois arraché het vindt een geloof diep geworden. obeta gaso na motu ma obeta nzo bagaso na foi na ye foi ezoyebi soki nakokoma. La foi produit le pouvoir de devenir quelqu'un, de devenir fort. Tika nzamba sauter ba programme ba jaloux na yo. Nzamba sauter ba programme ba komotema mabe. Nzamba sauter ba idée na bango, a sauter ba commentaire na bango, a komisa yo la foi de devenir extraordinaire. De
Il faut la négliger. Zo moet het zijn. La foi de devenir. Geloof om iemand te worden. Cette foi. En datzelfde geloof. Libanda ya ba malédiction. Zou jou buiten vervloeking brengen. Libanda ya via mediocre. Het zou jou buiten leven van mediocriteit brengen. Libanda ya instabilité. Het zou jou buiten stabiliteit brengen. Libanda ya convoitise. Obandobeta tolo na biloko batuke me ya yokoko. Obandolula ya batuke ko ya yokoko sesali. Obandoloba di n'importe quoi parce que ya yokoko se fonctionne. Parce que vous avez travaillé la foi de devenir. Moto moko te oyebi abotamaka na vie ya sana. Er is niemand die is geboren met een leven dat hij vandaag heeft. Jouw tweede stuk van mijn leven. Musalo sa okuta na kina ya kokuta. Eloko so utilize okuta na kina ya kokuta. Eba kuta na ngoka na bangisa yo kwa berote. Soki bango bakuta na kina ngo, yo poso continue kotambola. Yo poso tambola. Okokoma kaka. Okuta na ngo kaka. Yo bana banenga fena so marche. Na fena so marche. Ete yo kuta na kina ngo, na fena okuta na ngo. Yo kona yo kota bana kota. Okuta na kina ngo. Ya kona kokuta na ngo. Le pouvoir de devenir est possible avec ma foi. Met mijn geloof. Yes. Et En zulke mensen, wat moet God voor hen dan? vous avez une bénédiction à Sangisa. U heeft een particuliere zegening. Et ça va commissionnaire. Er is geen commissionaris. Et ça va moukala. Er is geen oudste. Et ça va commenter là-bas. Er zijn geen mensen commentaar. Dieu lui-même. God zelf. Avec ta foi. Met uw geloof. Jullie tweeën. Travailler. God zal werken. En hij zegt nee, wet. Niemand zegt ja, ik, nee, niet jij. Dat zijn wij. C'est le résultat de la foi. Resultaat van geloof. Et ça la médaille. De Bijbel zegt, laat het geschieden zoals u gelooft. Donc même si elle a qui est possible, mais il y a qui est possible. Et comme la possible. Je me dans le domaine de la foi. Bepaalde mensen in het domein van geloof zijn ze klein. Mais n'a peur. Maar in angst zijn ze volwassen. Nee. Je bent volwassen in angst. La peur de l'avenir. Angst om te worden. Ja, wat zal ik morgen doen? En mijn huis, wat zal ik doen? En de dagen naderen. Dus jij bent volwassen in angst. Je groeit in angst. Mais Dieu cherche ceux qui ont l'habitude de mettre leur foi en Maar action. God zoekt hen die hun geloof in Il exerce la foi. Ils ont encore la peine à colonie. in geloof. Allez, ça va être so. Dat zal God zeggen, laat hem uitkomen zoals jij gelooft. Moi, j'aime Ik hou van les hommes et les femmes de la foi. mannen en vrouwen van geloof. J'aime être entouré par des hommes et des femmes de la foi. Omringd worden door mensen in J'aime geloof. les hommes de la foi. Ik hou van mensen die geloof hebben. Geef niet jouw oor aan een ieder. Niet iedereen zijn mensen om te geloven. Zoek mensen die jouw geloof activeren. Mensen die dat alles activeren. Maar als jij zit met losers, je zit met wietrokers. Hij is helemaal high, hij is high. En dan zijn geloof draait zich om. O voor I.
ça n'a pas de drogue. Je gaat alleen maar met drugs gebruiken. Ze gaan jouw manier veranderen. Oui, mais tout ça, na fille, na Weet je, faux, ze hebben fille en vrouw. na fille, na F. Ze zeggen fille en F. Je bent lekker, kima. Dus jij, alle letters ga je niet meer. Non, Maar nee, avoir la foi. je moet geloof hebben. J'aime les hommes de la foi. Ik hou van mannen van geloof. But ya foi, babanga kaoba zo mona te. Mensen die geloof Die hebben, makaoba zijn zo niet bang kwa. in datgene dat ze zien, wat ze geloven, datgene wat ze geloven. Foi et bangi sakate. Geloof is niet bang. Mais ni makake même tikali seconde. Maar het geloof, over de laatste seconde, Dieu peut susciter God zal laten opstaan. quelque chose. Iets. Of niet? La foi est devenue. Geloof om te worden. Na sepela na mama pour na église nanga. Ik hou van een vrouw bij mij in de kerk. Amukolo. Ze is oud. Mais Maar azela kalibal. ze wacht op een huwelijk. Omoneka na bakaloka. Je ziet haar met haar handen. Ze loopt. Hey, Hij zei que o polo tika una carte Ik electric. zei, jouw ouderdom heb je achtergelaten. Que mo polo na identity. Jouw ouderdom misschien op qua leeftijd. Tika una carte. Laat het op uw ID. Mena boy. Maar in werkelijkheid. Merwa. En zij. Sika ba jeune o ba 24 ke ba o. Maar die jongeren van 24 en hoofdsteken steekt ze ook naar over. To finana. Ja, we gaan wringen. Jésus. Wie krijgt, die krijgt het. Ma sécurité. Geen grap. Frère mo ya ba molo Een broeder die kwam, ja. Oh mama la Ja, sepela ba no moeder, ik vind u heel erg lief. hotel manaka ba talon. Want manier hoe u hakken aan heeft, haar rok. En de broeder vroeg haar ten huwelijk. Abi chef frère na piki kobota. Ze zei, broeder, ik kon jouw moeder zijn. Kobota na. Mijn moeder? Jij? Abi kola na Ze moete. zei, let niet op hoe ik eruit zie. Oza mwana loka niveau na. Je bent een kind, zoek iemand van jouw niveau. Frère kamo ba frère ba zaka ba vitesse. En de broeders wordt versneld. Is de broeder met hoge versnelling. Hij is snel. Ba frère na ba église ba vitesse Bepaalde ba. broeders in de kerk, ze komen snel. Akeli nga koko na e. Hij wil zijn oma. Ya la dit talon. Hij ziet haar hand. C'est renseigné. Vraag rond. Mère on a beta ba ménopause mais Ze was al in haar menopauze, maar frère ayeka. de broeder komt. Pona lini mama wana foi. Waarom? Want ze heeft haar geloof. Na âge na ya na konim. Op haar leeftijd nog steeds geloof. Bongo yo. Hoe zit het dan met jou? Of niet? Fuza na foi. Heb geloof. Lazaro kuta kufa na ya aposhaka te foi te anima. Lazarus was al dood, geen geloof, niks, maar hij kwam eruit. Ebemba yebi foi. Heeft een lijk geloof. Me mutase kwa kate asiku. Maar iemand die dood is, die is herrezen. Bongo yoko tu solani weza. En jij dan? Yo so na foi. Yo so projet. Yo so na mouvement. Yo yebi nzambe wana. Ata batu bacheli yo te koko yebi na oja foi. Na yebisa yebisa yo. Foi na yo ekobimisa na possibilité. Foi na ekobimisa na eloko elokaka. C'est ta foi. Het is uw geloof. Je n'ai pas besoin de l'eau, mais on s'en va. On fait la maman. Ja, ik wil niet horen mensen die zeggen dat ik heb geen vader. Want you know somebody papa babonga. Heeft iedereen een vader? Verlaat het leven? You know babonga na mama. Vraag met hen die hun ouders hebben.
Ja, als mijn moeder er nog was. Als mijn... Hey. Hen met de moeders. Jij bent misschien nog beter af dan hun. Mais ta foi. Maar uw geloof. Dat is iets dat jij niet kwijt mag raken. Le miracle sortira dans ta foi. Mirakel komt uit jouw geloof. L'avenir glorieux dans la Een foi. glorieuze toekomst uit jouw geloof. Un niveau très élevé dans Een la foi. verheven niveau uit jouw geloof. Dans la vie, vous allez montrer le résultat de votre foi. Je zal spreken op de resultaten van jouw c'est ma geloof. foi. Dit is mijn Ça, geloof. c'est ma foi. Dit is mijn geloof. Ça, c'est ma foi. Dit is mijn Ça, geloof. c'est ma Dit foi. is mijn geloof. C'est la fierté. Het maakt een mens Vie chrétienne. moeder in een christelijk leven. On n'a pas besoin de suivre le découragement des gens. We willen geen verontmoedigingen volgen van bepaalde mensen. Van die nog aan, Je zit daar, jij. Nou, zo je lettre utilo la balobitika. Ik kreeg een brief uit de hemel en zei, laat maar. Sixième chose, Zesde voorwaarde. il faut briser U moet verbrijzelen. toute malédiction Alle vervloekingen. pour sortir, bien sûr. Om eruit te stappen natuurlijk. Toute malédiction, Alle vervloekingen. malheur, Kwaadheden. misère, Armoede of verdriet. placée sur toi Dat op jou is gezet. à cause de ta désobéissance. Vanwege jouw ongehoorzaamheid. À cause de ta Vanwege jouw ongehoorzaamheid. brise Verbrijzel het. toute misère, Alle misère. tout malheur, Alle wanhoop. toute malédiction Alle vervloekingen. placée sur toi Op jou gezet. à cause Vanwege de ta désobéissance. jouw ongehoorzaamheid. Toute désobéissance, Elke soort ongehoorzaamheid et ça n'a pas avantage, n'a pas conséquence. heeft nadelen en consequenties. Bateau basonyo kwa malelo eza pona ba désobéissance ya ne passé. Hen die vandaag door moeilijkheden gaan, het komt door hun ongehoorzaamheid van hun verleden. Dans le passé c'était bon, In het verleden was het misschien goed, mais dans le présent, maar in het tegenwoordige c'est tijd une conséquence. is het een consequentie geworden, een gevolg. Tu dois briser Je moet verbrijzelen ce que vous avez encaissé wat u heeft ingecasseerd dans votre vie. in uw leven. Vous avez aimé un mari d'autrui. U hield van een man die vernietigd was. Kolo mubaya bandiko lakola Of yo. u hield van iemand anders zijn man en diegene ging jou vervloeken. C'est toujours dans votre compte. Het is in uw rekening. Les gens ont l'habitude d'oublier le passé. Hein? Mensen hebben gewoonte om het verleden te vergeten. C'est pourquoi j'aime la vie des Zachée. Daarom hou ik van het leven van Zacchaeus. Vraag het. Bepaalde tongen. God helpt jullie. Alors, Dus, lien générationnel. erfenissen van generatie tot La generatie. difficulté de trouver de bons maris ou de bonnes femmes. Moeilijkheden om een goed huwelijk samen te stellen. Om een man of een vrouw te vinden. Difficulté Heel veel moeite de trouver om te vinden de bons maris, een goede man de bonnes femmes. of een goede vrouw. Toute la famille. Jouw hele familie. Bango nyonso bakwea na bato moko. We hebben allemaal mensen gevonden Lokola baponaka bango bisika moko. alsof ze door iemand zijn uitgekozen. Karaktere ya mobali ya yaya ewena karaktere ya mobali ya lady. De karakter van jouw man is hetzelfde karakter als de man van jouw zus.
Mibeni bakokana, wana moyombe o mobende. Wat lekker op elkaar. Dat is wel anders dan, man. Hoezo lijkt u karakter op elkaar? Nani amwa baby sakabino mibali amo. Heeft jullie verpest? Bomo tuna ya wonde koni to kene Je stelt je een vraag. Vanuit welke standpunt hadden wij onze partners? C'est comme ça que comment on voit. Als er een bepaalde standpunt is, Famille na bino kene luga. die familie pakt alleen nog vanuit hetzelfde plek. Nani ya yo? Hoe gaat het er niet van jou? Ah ya ngako ni kolo ya salinde Van shona mij kinda. en die thuis gekomen. E baba ya yo. En die van jou? Ja, van mij. Oya ngaya soye na yeme. Maar Ao no bisangate. Alia Kate, hij eet niet. Yes ni kangana na biloba boni. Hij wordt boos tijdens het eten. Mi ya patomoto kene toka Maar babo wa. van waar houden wij hen eigenlijk? Vragen ze dan. Adres nini batela biso na famille. Van welk adres komen ze? Na boba ningere na ten Afrique même rival. Na boba ningere na Europe même rival. Si ya boba kanya matinde la bino ba. Stuur hen jullie pad af. Hey. Vous trouvez un mari sans affection. U vindt een man zonder liefde. Il ne voit que sa vie. Hij denkt alleen aan zijn eigen leven. How se comporter au bas mukabalade. Hij gedraagt zich als een alleenstaande. Allez la na KFC. Hij eet bij McDonald's. C'est tout. O ba na ndako ba Dat ba is na het. ete. En die thuis zijn, niet zijn probleem. Hey, Tu en as fait. OK, tu vas pas voir. vraag aan je buurt. Van waar hoe kom jij nu? Hoe kom jij aan? Hoe kom jij aan? Hoe kom jij aan? Impossible Onmogelijk de trouver. om te vinden. Ngana na leki na ngamoko. Ik heb een broertje of een zusje. Mobile sala kati. Oh, ik heb een zusje. Haar man werkt niet. Hij zit thuis. Alela pe body. En hij is zo ijdel. Donc ne comprendre que leki na kabila bambongo. En toen ik begreep dat mijn zusje hem geld geeft. Son baba produit. Hij koopt verlichtingscremes. Mais où sont baba produit bele bele boy. Maar jij koopt zoveel verlichtingscremes. Pourquoi la côté de mbalé? En toen ik haar man tegenkwam. Yo! Hey! Na bomo na ma. Met mijn geld. Na peka bango bi bale na ndako. Ik liep hen alle twee naar mijn huis. Hij zei yaka. Ik zei kom. Hij sumuni. Zie je? Ndoko lingiwo sana. Hoe jij wilt zijn. Folo ke la bombon. Zoek geld. Is de zusje van een pastor? Pasteur aza la source a De chocolat. pastor is de bron van jouw bleekmiddel. Oyebi bandaka na koya pe kokabela leki bapanyanya. En dan, Mibale esilaka te. huwelijk beëindigt, want er is geen bron van inkomsten meer. Babanzana. En ze gaan uit elkaar. Yo koma yo wa robine fo ebo. Je zag haar als een kraan. Bleekmiddel. Elke ochtend. Smeren. Hey! No. Nee! Hem sis ro oyo kabana ina liboso. Ik zei, de eerste met wie uit is gegaan. Na oyo yeso. En die jij nu hebt. Différence ezawa. Wat is het verschil? Ebi bato ngo so atata ya réflexion te. Bepaalde mensen nemen geen tijd om na te denken. Om te zien, ik ben familie. En wat mij nu overkomt, waarom? No, lokwa ba mosa na course. Als zo zijn het racen zijn. Hij gaat en hij gaat op. Maar hey, Ça c'est quelle vie ça? wat voor leven leid je dan? Tu ne peux pas passer un temps de réflexion. Kunt u geen tijd nemen om te reflecteren? Oh non. Maar nee. Hem sis ro oyo. Ik Lokwa zeg, ba libo. en die jij nu hebt, hoe het zo is begonnen.
impossible de trouver, la difficulté de trouver Moeite un bon, om iemand goeds te vinden. une bonne. Om iemand goeds te vinden. Ou bien aux gens mobile, aucun bal blessé de guerre. Moi, c'est mon bala et son colonel. Of je bent een man, maar je gaat trouwen met een vrouw die heel veel verdriet en heel veel gebroken hart heeft ondergaan. Allez, yo mutakimi osvi. En dan jij bent rustig, je neemt haar. Hey. Moi, c'est à former, à déformer, à Ze formeert en deformeert. En gaat maar door. Et ça m'a Is niet goed. attitude de Sinomossus, esprit rebelle. Een ander teken, een rebelse geest. Dans le péché générationnel. Dat zijn zondes van generatie. Le manque de maîtrise de soi. Gebrek aan zelfcontrole. Le manque de paix dans la famille. Gebrek aan rust in uw familie. Et puis, désorganisation. En daarna, gebrek aan organisatie. Vanorde. La croissance, divorce chronique Chronische scheidingen dans la famille. in uw familie. Vous trouvez dans une famille, un échec et après première liba. U vindt iedereen in uw familie. Ze scheiden. Het eerste huwelijk gaat nooit goed. Comment vous pouvez avoir une Maar famille? hoe kan dit? Tout le monde a échoué dans le Iedereen mariage. is nu weer met haarzelfde man die zij was getrouwd voor de eerste keer. Non. Nee. Et ça va péché génération. Het zijn zondes dat worden geërfd van generatie tot generatie. Moi si. Een vrouw. Ana lisolo. Yo eza libala na ngai libala. Ja, dit is mijn tweede huwelijk. En zij zegt, ja, dit is mijn tweede huwelijk. Moto resistant na libala moko azati. Niemand in uw familie heeft volgehouden aan haar eerste partner. Bango nyonso babeta kwenda futu. Allemaal weg. Non. Maar nee. Ce n'est pas une vie normale. Het is geen normaal leven dat jij leidt. Désorganisation. Wanorde. Vous trouvez dans une famille, U vindt in een il y a gezin. des grandes choses à réaliser. Er zijn heel veel projecten, heel veel plannen. Mais vous trouvez des gens qui sont Maar er zijn désorganisés. mensen met wanorde. Azukola, azukanza, lokola, azosonga mwana. Hij groeit op, maar hij wordt jonger in gedachten. Vie désorganisée. Leven wanorde. Moussala désorganisé. Wanorde. Foyer désorganisé. Huisvesting. Wanorde. Et c'est pourquoi vous trouvez, il y a dans certaines familles des gens qui distribuent des enfants comme des jetons. En daarom vindt u bepaalde gezinnen. Degene heeft kind met die, met die, met die, met die. Zoveel kinderen, verschillende vrouwen. Chaque commune, chaque quartier, Elke gemeente, elke straat, elke land fascinatique. heeft hij iemand die op hem lijkt. Et pour certains, à ce moment-là, qui fait des En tarifs. bepaalde mensen denken, ja, maar ik ben een ster. Azana mwana na Suisse. Ik heb een man in Zwitserland, in Rusland, in België. Mais c'est chaud. Het is schande. Ça, ce n'est pas une vie. Het is geen leven dat jij leidt. Et sur la saquetier Het laat zien désorganisé. dat jij niet georganiseerd bent. Ce n'est pas une vie. Un C'est homme les- normal. un normal Après, mens. il n'a pas encouragé Die dans wil le niet mal. dat hij kwade door blijft gaan. Uvana ndako nobana baokita lokola Je baparachutiste. zit thuis, kinderen komen eruit als ze naar de parachute springen. Waar komt Oyo hij? auti Irlande. Ja, kom uit Ierland. Iwe yaka militaire onina. Maar is dit een militaire Baparachutiste bakita lo. parachutisten die van overal en nergens komen? Ce n'est pas une vie normale. Het is geen normaal leven dat jij leidt. Comment moto akosibira na désordre? Hoe kan iemand blij worden met misorganisatie? Yoke ndio na oyo okomi na Je hebt die, je hebt die. akomi na oyo akomi na Je hebt oyo. die, jij neemt die. Akomi na oyo. Je hebt die, jij Et neemt puis die. on vivre na même milieu. En je gaat door, je zit in dezelfde omgeving.
Bepaalde mensen, hun bevrijding brengt schaamte. Ja. Maar als iemand geen schaamte heeft, hij heeft geen mensheid. Ja, hij bevrijdt. Maar ja, alle lijken van de Vader. Draag jouw schaamte. Bepaalde mensen schamen zich voor jou, maar jij schaamt je niet. Hey. Ik ben een pastor. Ja, en je schaamt iemand anders zijn pastorschap uit. En degene die uitgaat, nee, kom niet. We gaan jouw schaamte laten voelen. Ça c'est vrai. Dat is waar. Il faut cultiver la honte. Amen. Toujours gagner temps. We maken gebruik van onze tijd. We willen iets geven aan God. Mais bien aimé, Bible le dit dans Galates 5:5. Maar weet je dat de Bijbel zijn Galaten 5:5. Oh ya lees le dans Nzambe. Hij die heeft gevoed met het lichamelijke. Partagez met het geestelijke. aussi vos sunayo. Geef hem dan ook dat wat jou toebehoort. Kende na ndakutanga na Galates 5:5. Wanneer hij leest Galaten 5:5. Bien aimé, to kopesa offrande bala. We gaan het offer geven. Offrande zo soutenir mo sai na Dat Nzambe. wat de man van God zal ondersteunen. Kopesa offrande en kitoko. We gaan een mooie Oh offer ko geven. soutenir mo sala oyo. Dat ondersteunt dit. Bien aimé, ko se réunir de to se réunir boye. Om zo bij Et elkaar c'est te que komen. un sacrifice en ndenge na Er ndenge. moest een offers Et worden c'est gemaakt. un sacrifice Er spirituel. moest een Et spirituele c'est offer. un sacrifice Er physique. moest een fysieke Et c'est offer. un sacrifice Er financier. moest een financiële Alors, on va offer. au sunga, vous savez, au Ramadan. Gaat helpen is het goed. Donc, on t'a bien aimé. We gaan opstaan. Pesa, Geef. pour aider au commissaire de Bananzam. Zodat jij het woord van God kan Donc, on verkondigen. t'a bien aimé, on va Onze zusters gaan zingen. Pesa offrande bala. Geef het goed Oye op. ko sunga musala musala Het nzambe. werk van God zal Oye helpen. ko sunga pe ministère musala nzambe wa uti musika. Die van ver komt. Oye kaya ko pango la kusala niloba. Zodat hij ons kan Banya zingen. ko yo wamba. Tozana ba envelope awa. Gloire au Seigneur. Bien aimé, tout le monde va gagner temps pour ce moment. Ya ko de la nzambe. Ya ko de la nzambe. Toi qui nous as appelés à sortir là où on était prisonniers, là où on était esclaves, là où on était condamnés. Et nous te bénissons pour cela.
Merci pour ce que nous avons donné pour toi, pour ton aide. Nous te prions, notre Dieu, de sanctifier ces enveloppes, cet argent que nous t'avons offert pour ton travail. Et bénis chacune, et bénis cette communauté pour la gloire de ton nom, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Bienvenue aux amis. Avec nos cris de joie, avec nos acclamations. Die vandaag hier zijn gekomen. We zijn blij om jullie te ontvangen als man et l'église Adonai Nissi Tabernacle. En de gemeente Adonai Nissi Tabernacle is dankbaar voor uw aanwezigheid. Nous nous réunissons ici Wij komen hier bij elkaar chaque dimanche elke zondag de 12h à 15h. van 12 tot 3. Als Als je geen plek heeft waar hij komt en u bent blij om met ons te zijn, u bent van harte welkom. Als je buiten het land bent en u bevindt u in Nederland en u wilt u God zoeken, de kerk is ook om u te ontvangen. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Alors mes bien-aimés, Geliefde, nous allons passer ce qu'on attend au chauffeur turbo. wij gaan nu de turbo aanjagen. Alors nous allons faire un micro et va aller turbo. We geven onze microfoon terug aan Alors de turbo. turbo. Hij gaat opstaan Alors même à mission la prière turbo. om ons te brengen door turbo Alors te vous weten, comprendre que zodat u kunt begrijpen, au tika la sous la prison. zo niet in het gevangenschap bent. On va condamner à être Beoordeeld libéré. om bevrijd te Nous worden. allons turbo la couronne à Yesu. Nous allons Tous à debout, We staan op onze nous voeten. allons passer à un moment formidable, We gaan nu een geweldig moment meemaken. un temps extraordinaire. Een extraordinaire tijd. Nous voulons dire merci au pasteur aussi We willen de pastor ook bedanken pour cette organisation. vanwege deze organisatie. Je demande à tout le monde, bij Baza, en Hollande, Ik vraag aan een ieder die hier in Nederland woont de soutenir complètement les pasteurs fidèles. om pastor Fidel te ondersteunen. C'est vraiment un bon pasteur. Het is een hele goede pastor. Moi, j'ai l'habitude d'observer d'abord de loin. Ik observeer eerst altijd van ver. Et nous avons observé, nous avons donné les noms chez les intercesseurs pour notre arrivée ici. En we hebben Ce que gebedstrijders. nous avons écouté, ce que le Seigneur a donné comme message concernant l'homme de Dieu, En wat God heeft gegeven als boodschap over de man van God, dat voerde ons om te antwoorden.
porte et je frappe. Zie, ik sta aan de deur en ik klop. Si quelqu'un ouvre sa porte, Als iemand zijn hart of deur openmaakt, j'entrerai chez lui. zal ik bij hem binnenkomen. Je mangerai avec Ik lui. zal eten met hem Et lui avec moi. en hij met mij. Le Seigneur est là. God is hier. Il a besoin d'entrer dans votre vie. Hij wil in uw leven komen. Pour vous donner Om u te geven la stabilité, stabiliteit. le repos. Reste. Je demande aux intercesseurs Ik vraag aan de de voorbeders faire sortir toute personne qui fait des manifestations, om alle mensen met manifestaties naar buiten te brengen. de s'occuper de nos bien-aimés. En om zich te ontfermen over hen. Je demande à tout le monde de regarder devant. En ik vraag aan ieder om naar voren te kijken en op te letten. Le Seigneur a la possibilité God heeft de mogelijkheid d'entrer dans ta vie om in uw leven te komen. et de restaurer ta vie, En om uw leven te herstellen. de vous donner la capacité Om u de capaciteiten te geven. de surmonter le mal Om de kwade te overstijgen. par le bien. Door het goede. C'est lui le vainqueur de Golgotha. Hij is de overwinnaar van Golgotha. Répétez maloba oyo sima na ngai. Herhaal mijn woorden. Seigneur Jésus, Heere Jezus. nayoki mongongo na yo, Ik heb uw stem gehoord. nafungoli porte motema na ngai, Ik open de deur tot mijn hart. nabengisi yo lelo, En ik nodig u uit vandaag. nayambi yo na motema na ngai. Ik ontvang u met heel mijn hart. Zala mokonzi Wees mijn koning mpe mobikisi na ngai. en mijn redder. Limbisa mabe nyonso nasali, Vergeef mij mijn zondes. naboyi Satan, Ik weiger de Satan. naboyi bisekwa moki, Ik weiger de vruchten van de wereld. naboyi posa ya nzoto, Ik weiger de verlangens van het lichaam. namikabi epa na yo En ik geef mijzelf over tot u. lokola libonza. Als een offer. Sala na nga ndenge olingi Doe met mij wat u wilt. na kati ya mokano na yo. Volgens uw goede lieden. Kobanda lelo Vanaf vandaag nazwi desizio heb ik een beslissing genomen. ya komipesa mobimba na Om yo mij te geven tot u. na vi na nga mobimba. Heel mijn leven. Seigneur Jésus, Heer Jezus. merci pour koti na motema na nga. Bedankt dat u mijn hart bent genomen. Merci pour limbisi mabe na nga. Kobanda lelo zwa bomoi na nga lokola libonza, sala nango ndenge olingi Doe er mij wat u wilt. na badomene nyonso. In elke domein. Merci mpo na makila na yo esukoli ngai. Bedankt voor uw bloed dat mij heeft gewassen. Na badomene nyonso. In alle domeinen. Merci mpo na banivi ya nsima. Bedankt omdat u voor je leven van mij. À cause ya présence na yo Vanwege uw aanwezigheid. na kati na ngai. Ik werk naar mij. Merci Seigneur. Dank u, Heer. Dieu Tout-Puissant, tu nous dis dans ta parole que c'était une grande joie
iemand zijn leven aan u geeft. Ik heb het geloof. En die vandaag niet zijn geloven. Ze hebben beslissing genomen om u te aanvallen in hun leven. Ik heb het geloof dat het verleden niet te vergelijken zal zijn met hun toekomst. Uw aanwezigheid in hun leven zal fysiek zijn in alle domeinen. In de naam van Jezus. Amen. Amen. Merci beaucoup. Seigneur Jésus, le Lord naye ko déclarer sorti nanga na ma péché générationnel. Oyo nyonso asangajaki, oyo nyonso asalaki alliance na kombo nanga, na kombo ya bana nanga, oyo nyonso asinyaki mapaka po lelo biso tonyokwa ba alliance na ye, ba pacte na ye, engagement na ye, lelo eza presa. Seigneur Jésus, soki tokotaki na malheur mpona mutu moko lelo mpona nga fami nanga ezokota na lumière, oyo ayaki na ténèbre ezala za wapi, ezala bombama wapi, lelo molili na ye na liponga nanga eza remplace na lumière au nom de Jésus. Bino ba conséquence ya ba péché générationnel lelo nazo change bino adresse na fina nga bozana influence na bana nga bozana influence okanga bisaka olibere Het bij uw handen in de lucht. Réaliser. Realiseer. Yo conséquence. Jouw consequenties. Règne na yo esili. Uw recht is beëindigd. Pouvoir na yo esili. Jouw woord is beëindigd. Force na yo esili. Jouw woord is beëindigd. Lelo Vandaag na famille nanga in mijn familie. nazo remplacer le verbe de Jésus-Christ. Ik vervang het met de recht van Jezus. Nazo remplacer le pouvoir de Jésus-Christ. Ba contrat ya butu. Ba pacte ya butu. Lelo eza nul et sans effet. Au nom de Jésus, yo locataire
représentant nyonso ya ténèbres, continent nyonso azalaka, esika batiaki no nazotia wi, esika batiaki wi nazotia no. Lelo force na bango eza ya kopanza péché générationnel. Lelo racine principale na yo eza ya kopikwana. Les événements qui se répètent. Na rappelé du nom. La génération oyo. Bokozala na candidat. Na limonda nanga. Bokozwa kiliate. Na bana nanga. Bokozwa mutuke. Ale bokanga bisaka. Libere. Seigneur Jésus. Esika nyonso bakotisaki biso. Na kutu to na moyo. Bandaka na to sikoyo. Nazo déclaré. Sorti. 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 Oh Glory à lui. Samba lobino kozala publicité
Le temps est arrivé pour que tu sortes. Quelque chose va traverser ta vie. Et le moment que sont traversés, une puissance est traversée. Reçois. Reçois. Oh Dieu, aucun homme peut résister. Occupez mon tout est quand on dit sur le ça la concentrer. Le Seigneur est en train de sortir ta vie. Une puissance. Que le Seigneur tombe. Votre union soit Reçois. Puissance. À partir de maintenant, la puissance. Tu dois sortir. Dans ma puissance union, les locaux piment. Oh, et ces camions sont bâtis à yo. Aujourd'hui, tu es condamné de sortir. Reçois une vie, la vie extraordinaire. Reçois. Amen. Tu dois sortir. Hasta ma bomba et au hasta ma conquista et au Tu dois sortir. Va traverser ta vie. Oh Dieu. Il a dit tu dois sortir. Oh, je ne vois pas la durée. Je ne vois pas la source. Mais je vois la grandeur du vainqueur de Golgotha. Tu dois sortir. Le col a l'oublié au piment. Hosanna.
Je touche le corps que serviteur de Dieu. Mon frère, prends tes bagages. Tu ne peux pas résister. Ce corps est le temple du Saint-Esprit. Mon frère, tu es arrêté. Prends tes bagages. Au nom de Jésus, je tu ne peux pas résister. Je suis le vainqueur. Sa résidence dans l'autre. Oh le roi. Oh le vainqueur. Shalom, shalom, shalom. Locolèrecongo.com, votre site. Aujourd'hui, tu es à Alkamar, dans l'église. Je pense que Bandeko Wazali Awa, surtout Ndeko Ozaki a coordonné l'activité surtout. À côté de combien d'églises, tu as le turbo. L'apôtre Oboebi, il a représenté, à côté surtout, avec sa biso, Nine Zalaki Awa. Papa, shalom. Shalom, papa. Nga le missionnaire placé de Jésus-Christ, tu es awa pas to yé bani le gars awa. Oui, tozalaki na conférence tenue par l'homme de Dieu apôtre Walo Outaki Kinshasa spécialement pendant 3 jours au bandaki vendredi, samedi et ce qui samaki lelo na thème au ezali tu dois sortir. OK, pendant ces 3 jours les kinini yo était organisateur et personne abino Bakambi église et puis spirituellement sur tous les plans l'église. Na image ya le Lobananzambe c'est que mutu soki okoti il faut bima. Bana Nzambe lelo bazali lié dans certaines places, bazali lié dans certaines cages. Oyo bazoye bakobimate, l'apôtre nous a ramené une parole et nous a montré comment il faut sortir. Et parce que la Bible dit que Nzambe azali ekouke oyo par lui il faut entrer et quand tu entres tu sors et pour aller trouver le vert pâturage. Merci beaucoup. Comment on a Comme on a frère Christian, nous serviteur awa na katina assemblée Adonai Missi Tabernacle na Alkamar. Merci pasteur. Eza et pasteur pasteur fidèle Mbeye ou azali pasteur nabiso. Merci. Na quel objectif le collègue Congo Mibiso. Maman shalom. Shalom. On se pense comme on a dans le collègue Congo. Comme on a une sœur jolie ça, Navanda na remonte, naza occupé invité pour na Milulu et les Kanaki awa. Et précieux c'est une état chrétienne. Ni na motu aux yeux awa. En tout cas, Naza qui est fortement béni, vraiment extrêmement béni na Kokikoloba. Parce que des fois, les enfants de Dieu, tout ça, là, examen de conscience, il y a état spirituel, nabisoté. Mais à travers l'homme de Dieu, en tout cas, à remettre qui en question vie chrétienne, nabisona communion, nabisona Christ. Et nous a vraiment fait comprendre sur tous les points. À côté qui vraiment dans les détails, même yo mutobenga maka serviteur, à un certain moment, on se posait question pour se dire, mais est-ce que nabimato nabimate. Et nous avons vraiment été bénis par la présence de Dieu à travers homme de Dieu, pasteur Walo. Et en tout cas, le Seigneur a été vraiment au rendez-vous. L'Éternel au rendez-vous. Amen. Azanga mote na pena journaliste na biso le collègue Congo papa JC a pas fait pression na ye na moni yo yembaka et ça m'a socialisé moko au composé de mon tu dois sortir na ndembo pena ngongo na pesio bato bimato ba fulu abi bato ba so poubelle te o bandi ba poubelle aboy poubelle mutasu fulu te na ko na fulu mama mbote papa on se présenter na bato zolanda nga naza mama Rachel nazali membre ya église Adonai ici na kat na Alkamar. OK, pendant 3 jours oyo le collègue Congo site na bino oyo Hollande motozolanda toyaki apato to ba image impression ezali pendant ces 3 jours. Vraiment impression na biso ezali ke Nzambe na biso aza kosala.
oyo akolobaka asalaka te na kokamwa po tozalaki vraiment béni par l'homme de Dieu le pasteur Walo oyo autaki Congo ayaki alobaki na biso durant les 3 jours oyo il faut vraiment tobima po terme na biso ezalaki il faut sortir donc lelo penza to clôturer yango pe bikamwa esalami na yebi ke dans les jours à venir tokota to la témoignage ya minene. Topesi merci na pasteur fidèle azali awa na zoksi micro na jeunesse na biso oyo papa JC ceux qui passaient fidèle azana étant apesima mboto ça azana monter au clôturer le bon impression na. Alors merci beaucoup Balandi 3 fois www.lokoloyakongo.com. En tout cas les bosso na pe sabino bonjour bonsoir ça dépend de sika o bosili ko zoama. Biso awa donc to ndeka to epsa bino to tambolaka partout pour na pe sabino basango ya bien. To boyi to na ndena lobaka kaka to boyi ko yoka na matoyi mais to préférer ko kende na source. Yango to ye awa na Adonai Messi ko kuta na pasteur na biso o asila organiser biloka kitoko pona nkolo pona Yesu Masia na Nord Hollande. Alors lelo na 3 jours awa asila ko yambela biso apôtre Walo oya Walo Malachi oya Kishasa azalaki awa vraiment ezalaki kitoko mingi mais mingi tokoloba mingi te to préféré ye moko pasteur alobela biso pasteur omoni neni na milulu euti kosalema awa. Gloire au Seigneur to pamboli nzambe pour na présence na ye katikati na cérémonie auto milulu oyo. On a organisé tant que leader P Basali Nzambe 4-4 na Nord Hollande et ça qui intitulé Tu dois sortir. Bien aimé, tellement peuple Nzambe mingi bazakati na ba prison. On avait senti ces fardeaux là dans nos cœurs. Il y a organisé loko na Mosali Nzambe oyo aza chevronné na matière il y a délivrance à Longwe na Congo aye pour asala musala et nous avons vu la main de Dieu Nzamba bimisi ebele kat na ba prison nyonso oyo batu bakuta magina yango vraiment Nzamba pambola bino Nzambe asala la bino lisusu encore ya mingi pe boye ba ko garder délivrance wana o boyebi kozwa à travers séminaire oyo il y a 3 jours. Merci. Oui, merci beaucoup mes papas. Ni nous rekolba pona balandi ya www.lokoloyakongo.com. Conseil ni ko pesa bango. Tozo ko yebisa bande ko na biso o nyonso balandaka www.lokoloyakongo.com tozali ko encourager bino pour que vous soutenir site oyo, vous soutenir initiative oyo ya bananambo ya mwana mboka oyo azosa musala et surtout dans les domaines spirituels azoko apporter un plus que le Seigneur bénisse et que le Seigneur vous fasse prospérer à tous égards. Est-ce que papa ozo préparer eloko mususu te po mesana ko sala bana nzambe ba biloko bien mingi bakangami na bandaku bazana ba problème bazoluka ba délivrance mais tout le monde a obengisaka basala nzambe belé et lokoni peut organiser ba campagne ebelé et lokoni ozo préparer lisusu pona bana ya Hollande et Europe mobimba. Ouais, nous préparer makamwa malamu au moment voulu les affiches seront là petoyeba au nini et repambola encore une fois de plus banana nzambe. Mais siège à église ezali wapi okoko pesa adresse ya église tozana Alkamar na Katia ville Alkamar pe tovandi église ezana Amstel Strat numéro 1. Bien, chers internautes, aussi le église Adonai ezali na Alkamar, adresse boyoki ya pas ya pasteur Nabiso, pasteur Beya. Alors na kokei kolanda susu papa Christian, papa na bando za loba koloba pona milule utu leka awa. Si nautai koloba déjà mais nazali ko conclure seulement pour na ko exhorter bana na Nzambe balanda ka site na biso oyo ya 3W lokole à Congo parce que bazali ko pesa biso message pe bazali ko talisa biso makambo oyo to kwaye ko zalate mais na sibenango to komona et parce que ils ba information moko ya bien za na kati na bango to encourager bango na ba prière to encourager bango na ba nyonso bazali ko sala po musala na bango kende liboso. En tout cas
na osepela mingi mais awa na kati ya église na lilingi nayeba responsabilité nini oza nango awa na kati ya Lingomba. Je suis un simple frère, aussi prédicateur, oyo azali ko exhorter to ko repêcher ba âme oyo bazali perdu ba ya na Christ, nazali ko soutenir pasteur fidèle oyo azali berger na kati na assemblée oyo. En tout cas, merci beaucoup, Papa Christian. Alors, chers internautes, balandia www.com, www.lokoloyakongo.com. Nazali ko pesa bino bambote mingi, mais na ko pesa bino lelo ezalaki makamu ici. Tomonaka bisika mususu po mosala nzambe abondela pona bandimi, il faut atindika ya sima, mais lelo onction mo ezalaki terrible. On a monate, il suffit que songe ya musapika esimbi oboye mutuye moko kuna na mabele donc molimo ya mabeza liko bimba. Yango to kende musika te mingi kolobezali te na kopesa merci mingi na visionnaire na biso Placide de Jésus oyo asala site oyo o asimba site oyo o asala ka ba démarche ko kende kolukela bino ba information na source ndenge na loba kaka. Alors na kopesa pe ba mbote na cameraman na biso Carlos Carlos na pesimba mbote mingi le na maman visionnaire moi c'est visionnaire na biso Placide de Jésus maman Sylvie la grande esika Zwami mbote mingi na moi sinanga maman Blanche maman ya bana la ngai. Alors tosili ko sukawana les grands caméramans transformer makamune ka ko salaka. Merci, bye bye.